Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Omroep Zeeuws-Vlaanderen. Wij zijn vandaag te gast in de levendige brasserie Anthony in Sluis, waarvoor dank natuurlijk. En als u eens gerommel van kopjes hoort, niet schrikken, dat hoort erbij in een brasserie. Mijn gasten die begonnen in coronatijd te spelen op een ukulele. En die dachten van, we gaan eens een vereniging opzetten voor mensen die ukulele spelen of willen spelen. Ze hadden er niet zoveel verwachtingen van, maar het pakte net iets anders uit. Inmiddels zijn ze goed bezig, zeg maar. En hun vereniging bestaat inmiddels al 5 jaar. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Superleuk. Danielle van der Wegen en Nathalie Huigen, welkom alle twee. Dankjewel. Jullie club heet de Coffee Cat Uku Club. Ja, dat klopt. Dat heeft even wat uitleg nodig. Vertel eens even, Danielle. Ja, wij kwamen samen regelmatig in een cafeetje in Terneuzen. En bij Luwak. Zo heet dat café? Zo heet het café, het is een muziekcafé. We kwamen vaak op zondagavond, we zaten samen in een bandje. En toen we eigenlijk op het idee kwamen om samen te kijken in de gemeenschap of er nog meer mensen enthousiast waren om ukulele te spelen, dan heb je ook een plaats nodig, want het was het begin van corona, dus je mocht er nergens binnen. Dus je moest buiten. Nou, daar was buiten een terras, maar het was overzichtelijk, want het is in de Brouwerijstraat, dus dat is niet enorm groot en open, maar precies groot genoeg. Een intiem podium, feitelijk. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ja, okay. En toen hebben we gevraagd, mogen we dat bij jou op het terras? En dat mocht. Ja. Toen het zo hartelijk werd ontvangen, kom je uiteindelijk, als je dan gaat groeien naar de vereniging, welke naam? En toen dachten we, in de beginperiode hebben we voornamelijk daar gerepeteerd. Dan vonden we het ook leuk om een link te maken naar... Maar die moet je nog wel even uitleggen, want ik weet wat het betekent. Ja. Ik denk dat heel veel van onze kijkers het niet weten. Luwak is dus eigenlijk de naam van een soort koffie. Maar die koffie wordt gemaakt van de uitwerpselen van een kat. En klinkt heel vies eigenlijk. Ja, klinkt eigenlijk heel vies, ja. Maar het is een hele specifieke koffie en ook heel duur. Hè? Dan wordt echt wel als een niche gebruikt eigenlijk. En dan hebben we gedacht, als je dan voor een naam moet, dan vonden we Coffee Cat, omdat het is een koffie van een kat eigenlijk. Ja, de civetkat is het geloof ik, toch? Ja, civetkat, ik heb hem wel eens gezien op Bali. Ja, je kan hem overigens niet meer kopen, die koffie nu in Luwak. Nee. Ook het is te duur en toch weinig mensen dronken de koffie. Plus dat voorheen liepen die civetkatten vrij rond en raapten ze het op. Ja. En nu worden ze in hokken gestopt, dus het is ook niet meer zo heel fijn. Nee. Maar goed, daar komt het dus vandaan. Ja. Even, dat is een heel zijpad, daar moeten we het verder niet over hebben. Ja. Maar jullie dachten dus, wij mogen daar spelen. Oké, dan noemen we eigenlijk onze club naar de plek waar we mogen repeteren. Ja, het was de start van ons avontuur eigenlijk, hè, met de Ukulele Club. En we zijn er altijd in het begin heel vrij geweest om te komen. En door Gilles, de eigenaar van Café Luwak. Ja. Dus dat vonden we een hele mooie combi om dat te verwerken in de naam. Ja. En repeteren jullie er nu nog steeds in? Nee. Nu is het is ook uit zijn voegen. Ook. We zijn met flink wat leden, tegen de 35 ongeveer denk ik ondertussen. Ja. Maar je merkt ook dat zeker mensen die nieuw zijn in het spelen en het meezingen, het soms wel spannend vinden als je dan op een open terras zit waar heel veel mensen gezellig een biertje drinken. En mensen gaan op je letten of kijken een keer en dat merk je wel. Dus daar hebben we op een uur echt over gehad. Kunnen we niet een locatie vinden waar je gericht kan repeteren zonder... En waar zit je nu dan? Eigenlijk in Porky & Bess. Oh. Precies achter
Achter Luwak in Terneuzen. Ja. Dus, Oh, dat is wel een mooie plek. Ook kun je meteen, heb je ook een echt podium. We hebben een podium klopt. waar we ook geregeld op staan, dus dat is leuk. Ja. En mocht het daar niet kunnen, omdat er lezingen zijn of optredens, concerten dan hebben we een plan B. Dan gaan we naar Ducommerce in Terneuzen op de markt en dan kunnen we boven repeteren. Nou, Dus voldoende locatie. De keuze Dus is reuze. daar ligt het niet aan. de keuze is Ja. reuze. Ja. Even, jullie zaten samen in een beentje en een van jullie speelde al ukulele of Ja. zo. Jij speelde al ukulele. Ja. En jij hebt Danielle aangestoken. Ja. Nou, eerst mezelf. Ja, eerst diezelf om te beginnen. Ja. Was toch lang geleden. Ik heb ooit een keer, toen ik 7 of 8 jaar was, van mijn ouders zo'n klein roze ukuleletje gekregen. Nooit iets mee gedaan. En toen ik afgestudeerd was, even geen werk, geen school. Dus toen ben ik, dan ben ik maar begonnen met spelen en dat ging best wel goed. En wij kenden elkaar al en Danielle was al echt wel wat aan het zingen. Ja. Dus toen zijn we een bandje begonnen. En, The rest is history, zeg pak ook een maar. ukulele, dat is leuk. Ja. Maar was je dan aan het zingen en ukulele spelen? Was dat een beetje het idee? In de band? Of? Nou, we hadden wel wat meer behoefte aan nog wat extra instrumenten. Dus Ja. het zou wel het had een mooie toevoeging geweest. Bandje bestaat nu niet meer. Maar dat is wel zeg maar de achterliggende gedachte waarom ze dus ook al zei van en gos, dat kan jij. Maar eigenlijk is het een beetje uit de hand gelopen, als ik het goed begrijp. Eigenlijk wel. Ja, dat gaat vaak zo in de muziek, hè? Ja. Maar wat is er nou zo mooi aan de ukulele? Vertel eens. Danielle, waarom ben jij gevallen voor de ukulele die zij aanreikte? De toegankelijkheid. Okay. Ja. Is het inderdaad zo toegankelijk dan? Ja, ik heb geen AMV gehad, dus geen notenleer of iets, muzikale vorming, nee. Okay. Ja. Maar door doorzettingsvermogen, maar ook het zijn 4 snaren en in principe kun je dus met 1 vinger te gebruiken al een akkoord spelen. Okay. En wat het dus heel laagdrempelig maakt. En als je iemand hebt die uitlegt, ongeveer 80% van alle popliedjes worden in ongeveer 4 à 5 akkoorden gespeeld. Maar die heb je zo onder de knie. Dan kun je eigenlijk meespelen. Dan kun je al meespelen. Ja. Okay. Ja. Dan moet je natuurlijk nog ritmes gaan spelen. Dat is altijd bij een snaarinstrument wel een dingetje, denk ik. Klopt, ja. Oh ja, je kijkt er een beetje moeilijk bij. Klopt. Ja, ik heb wel een paar keer gedacht, dat ga ik niet doen. Maar toen dacht ik, vind het zo leuk. Het is ook echt een vrolijk instrument. En we zaten ook echt wel in een periode rondom corona dat iedereen wel wat licht kon gebruiken. Ja, behoefte had aan gezelligheid. Gezelligheid en aan verbinding. En op het moment dat het me lukte om in een wat lager tempo dan origineel lukte om mee te spelen, daar levert zo ongelooflijk veel energie op in jezelf. Ik dacht, dit wil ik. Okay, dus het is een klein instrument, het is een laagdrempelig instrument, het is een gezellig instrument. Ja, en wat ook echt wel een voordeel is, denk ik, voor veel mensen die beginnen, er zitten nylon snaren op. Dus als je echt nog wil oefenen en je bent een lange tijd achter elkaar aan het oefenen, je hebt minder snel last van je vingers, omdat je nog geen eelt hebt. Dus in die zin is het ook wel iets toegankelijker. Laagdrempelig. Ja. Okay. En vaak pakken mensen wel de ukulele als beginstap om daarna naar gitaar te gaan, omdat het toch wel wat overeenkomsten heeft. Dus. Dan kun je misschien nog net iets meer mee dan. Al is het maar omdat je meer snaren hebt, dat je een iets groter bereik hebt. Ja, precies. Maar het is gewoon een heel makkelijk instrument om te beginnen. Voor jong en oud. Ja. Nou hebben jullie die club opgericht. Je zei net van, jullie begonnen met, wat was jullie verwachting eigenlijk? Je dacht van, we gaan dat oprichten. En hoeveel mensen komen erop af, dachten jullie de eerste keer? Ja, ik denk dat daar kan ik voor ons allebei spreken. Ik denk als er 5 mensen hadden gezeten de eerste keer, waren we eigenlijk al blij geweest. Ja. Want jullie hadden een oproep gedaan in de krant of zo? Ja, hoe had je het voor aangepakt? Ja, ook in het advertentieblad. En we hebben op Facebook een evenement aangemaakt. Dus met de tijd, locatie erbij en wat het idee was. En in de krant dan. En dat is echt bij zoveel mensen terechtgekomen. Dus wij hadden eigenlijk maar 5 mensen verwacht. We hebben ook alles klaargezet bij Luwak. Een paar stoeltjes naast elkaar. Dat waren er dus maar 5 of 6. Ja, toen stond daar de eerste keer ineens 17 man voor Café Luwak. Okay. Dus dat was... Dus dat was een verrassing. Een positieve verrassing. Zeker. Of schrokken jullie zo? Nee, paniek? Nee, positief. Nee hoor, heel positief. Nee. Ja. Hey, en even mannen, vrouwen, jong, oud, wat is een beetje, hoe ging dat toen? Ja. Toen was het eigenlijk een leuke mix, denk ik. Er waren een paar jonge kinderen eigenlijk bij, want het was natuurlijk ook in de vakantie. Dus die waren vrij, hoefden nog niet per se vroeg naar bed van de ouders. Dus er waren wat jonge kinderen.
En gewoon gemiddelde en ook wat ouder echt wel. Ja, de jongste was denk ik 11 en de oudste 84. 84. Oké. Ja, dat is een mooie mix inderdaad. En ook ja. man-vrouw, dat was ook ongeveer Ja. 50-50. Nee, dat niet. Maar wel iets meer vrouwen dan mannen. Ja, Oké. dat is nog wel steeds zo. Dus. Spreekt kennelijk vrouwen meer aan een ukulele dan een gitaar? Ik denk dat de meeste mannen sneller gelijk naar de gitaar pakken. Ook in bandjes zie je dat eigenlijk wel zo. En in bandjes zie je eigenlijk niet zo heel vaak een ukulele Nee. überhaupt. Ja. Maar het is op zich, maar het is wel een grappige toevoeging vaak aan een bandje. Dat dan weer wel. Dat is wel, Ja. Inderdaad wel gezellig wat je zegt. Ja. Dat woord viel al, hè? Gezellig, een beetje... Het is Vrolijk. vrolijk. Ook ja, je wordt, ja, je moet er zomers. meteen van, Zomers, Ja, geluid. dat is wel een beetje Dat de brengt, vibe van de ukulele. Oké. Ja. Met dus je verdacht 5, het werden er 17, de tweede repetitie 25. Ja. Ja. En nu hebben jullie 35 leden, zijn Ja, net. ja, zo, het fluctueert een beetje, maar we zijn op een punt geweest dat we 47 hadden. Ja. Dan merk je wel dat je denkt, oei, kunnen we nog aan iedereen recht doen? En 47 mensen bij elkaar is ook wel een behoorlijke verantwoordelijkheid. Ja. Want ik zit nu ineens te bedenken van jullie begonnen er zelf aan met het idee van leuk, lekker ukulele spelen. Ja. Maar dan ineens heb je een vereniging. Ja. En Ja. wie ging er dan lesgeven? Ging je dat zelf doen? Ja, eigenlijk met het bestuur. Maar we hebben eigenlijk van tevoren ook niet per se heel goed nagedacht wat er allemaal bij zou komen. Misschien maar goed hoor. Ja. Dan doe je het gewoon. Ik denk het je wel. doet het wel, ja. We begonnen het, zoals Danielle ook al zei, eigenlijk coronatijd. Mensen hebben behoefte aan iets leuks en zo zijn we begonnen. En na die tweede of derde keer, er waren zoveel mensen enthousiast. En toen dachten we, nou, dan gaan we het formeel maken. We worden dan een vereniging. Er komt echt wel heel veel bij kijken, ook met de gemeente. En dan heb je zo'n avond. Maar je kan niet elke avond om de 2 weken gewoon een beetje gaan zitten jammen. Nee. En we zien wel wat het wordt. mensen snel zat. Ja, dus je wilt wel ook iets bereiken op een avond en voorbereiden en ze ook iets kunnen bieden. Dus dat vergt voorbereiding en uitwerking. Maar en dat deden jullie nog steeds? Jullie, met z'n tweeën, deden dat? Jullie deden voorbereiding, jullie zochten nummers uit, je zocht akkoorden uit. We pakken eigenlijk de kwaliteiten van ons beiden. Dus Danielle is heel goed in het een, ik is beter in het andere. En die kwaliteit Jij bent van... goed in het wat? In alles. Nee. Je zegt... Danielle is heel goed in en alles regelen. Alle financiën liggen allemaal bij Danielle. Plus zij staat heel vaak tijdens de repetities ook tussen de leden. Om ze op die momenten te helpen. En bij mij ligt meer eigenlijk een beetje het stukje uitwerken van de partituren, de nummers en meer het technische gedeelte, denk ik. Oké. Nou, dan vullen jullie elkaar wel mooi aan. Maar uit het grote plaatje doen we eigenlijk allebei alles. En we vullen elkaar daar gewoon heel goed in aan. Ik kan me voorstellen dat dat op een bepaald moment wel kan gaan wegen. Want je bent dan 5 jaar bezig en je bent leuk begonnen als ukulele speler, maar nu heb je ineens een vereniging. Ja, ik druk het even uit, op je nek. Ja. Je hebt de verantwoordelijkheid om die mensen ukulele spelen te leren. Hoe pak je dat dan eigenlijk aan? Nou ja, we zijn ook wel in die zin heel open naar alle leden bij ons. Iedereen weet ook, kijk, wij werken allemaal fulltime, we doen ons best. We zijn ook geen muziekschool. Nee. Dat zeg je ook eerder. We zijn ook geen muziekdocenten. We leren alle leden wat wij uit ervaring en kennis, dat brengen we over. Dus hoe meer wij ook als persoon leren in de muziek, kunnen we ook weer meer overbrengen. Maar dat is meestal wel heel duidelijk dat we dat zeggen tegen de leden. Dus het is eigenlijk ontspanning, samen genieten, plezier hebben en tegelijkertijd iets leren. En het kost zeker tijd om tussen fulltime werken en zelf in bandjes zitten. En ook nog privé wat leuke dingen doen om alles voor te bereiden en optreden. Je hebt het er nog steeds voor over, zeg maar. Zeker. Ja, en wat we ook al steeds aangeven, als je echt les wil volgen, moet je niet bij ons zijn. Als je echt les wil volgen, dan zijn daar muziekscholen voor, zoals bijvoorbeeld Toonbeeld. Jullie zijn eigenlijk meer het podium waar mensen samen kunnen spelen en eigenlijk spelenderwijs leren. Is dat een beetje zo de vibe van jullie vereniging? Moet ik het zo zien? Dat denk ik wel.
Ik denk het ook. En de puntjes die wij misschien met z'n tweeën minder, of met het bestuur minder goed weten, of daar hebben we de kennis niet voor, dan doen we ook wel eens workshops regelen. Dus dan komt er een muziekdocent, of voor zang, of voor ukulele, of muziektheorie. En dan... En zijn er nou al leerlingen, ja, zo mag ik het dan eigenlijk niet noemen, maar leden van de vereniging die jullie rol een beetje aan het overnemen zijn? Of in ieder geval die aanvullen, dat ze zeggen van, laat mij die les maar eens geven, ik wil wel eens een keer wat doen. Nou ja, er zijn wel leden die zich bij het bestuur hebben betrokken. Dus daar zijn we ook ontzettend dankbaar voor, want dan kun je ook wel taken verdelen. Want het is wat je net zei, hè, het komt er allemaal bij. Dus het best wel verantwoordelijkheid en het verantwoordelijkheidsgevoel is ook heel erg groot. Ja, dat snap ik ook. Ja, je wilt toch zorgen dat het voor iedereen goed geregeld is. Dus dan is het wel heel fijn dat we nu een bestuur zijn van 5. Waarbij we dus wat taken kunnen verdelen. Maar echt, je merkt wel dat Nathalie en ik degene zijn tijdens een repetitie die het voortouw denk ik nemen. Ik denk dat we graag, we willen bepaalde keuzes ook echt wel bij het bestuur houden. Ja. Maar alle leden mogen altijd met ideeën komen en dat overwegen dan echt wel. En dat doen ze ook. Ze zijn ook wel enthousiast, zeg maar. Zeker, maar we pakken ook wel iedereen zijn kwaliteiten uit de club. Dus we hebben een paar leden die zijn eigenlijk zangeres. Allebei zijn ze het. In bandjes, maar die vinden dit dan ook leuk. Dus daar gebruiken we dan wel hun muzikale kennis met zingen binnen de club om de rest ook te helpen met zingen. Dus. Ja, en de een heeft weer affiniteit met... Even nog een ander onderwerp aansnijden. Jullie bestaan nu 5 jaar, hè? Ja. Ga het vieren? En hoe ga je het vieren? Al gedaan. Je hebt het al gedaan. Okay. Ja. Hoe hebben jullie het gevierd? We zijn met onze ledendag hier aan de kust hebben we e-choppers gehuurd en hebben we de ochtend langs de Zeeuws-Vlaamse kust. En overal gezongen? Nee, want het was wel iets wat minder weer, laat ik het even zo uitdrukken, maar dan lieten we ons niet door tegenhouden. Ja. Ze hebben wel bij een van de strandpaviljoens ook wel wat gedronken om de bui af te wachten. En we zijn gaan eten in Groede. Dus, maar het was niet zo dat jullie allemaal de ukulele op de rug hadden en in zo'n café spontaan een optreden gaven? Nou, we hebben juist elk jaar doen we een ledendag. Ja. En vaak zijn die gevuld met of workshops en samenspelen en met z'n allen wat eten maken en dan gezamenlijk lunchen. Maar er zit eigenlijk altijd wel die muzikale, dat punt zit er eigenlijk altijd wel in op zo'n dag. En we bestaan nu 5 jaar en we hadden het er eigenlijk over. Eigenlijk moeten we een dag verzinnen met leuke dingen doen, wat even niet te maken heeft met muziek. Ja. Even meer de teambuilding, even iets totaal iets anders. Meer verbinden dan weer met muziek, Hey, en jullie treden wel op, hè? Ja. Hoe gaat dat in zijn werk? Kunnen jullie geboekt worden? Of hoe gaat dat? Nou, je kunt ons een mailtje sturen, bellen. Via Facebook een berichtje sturen en dan proberen we het gewoon Zullen we hier straks onderin de gegevens laten zien? Dat jullie terecht kunnen. Ja. Hey, en je zit nu op, wat zei 35 actieve leden, zeg maar. Kunnen jullie er nog leden bij gebruiken of is er eigenlijk een soort ledenstop nu? Nee, ledenstop hebben we eigenlijk nog nooit gedaan. Nee. Eerder zei ik al, we hadden op een gegeven moment 47 geleden. Dan begin je wel al te denken, kunnen we dit nog waarmaken. Het scheelt wel dat niet al die leden altijd elke repetitie zijn. Nee. Dus je hebt een beetje diversiteit erin. Ja. Maar we kunnen leden bij. We kunnen zeker leden gebruiken. Het liefst ook wat jonge mensen weer om het te vernieuwen. Oké. Maar alle leden zijn altijd welkom. Ja, zeker. En we laten hieronder dan zien waar die mensen die nu allemaal heel enthousiast geworden zijn, waar ze terecht kunnen natuurlijk. Ja. Dus de Facebook en jullie, hebben jullie ook een website? Nee. Dat niet. Nee. Nou, wel een e-mail en een telefoon ook in. Ja, staat ook op Facebook. Ja. Dat gaan we allemaal doen. Zeker. Danielle en Nathalie, hartstikke bedankt voor jullie verhaal. Blijf vooral enthousiast, zou ik zeggen. Dan komt het helemaal goed, denk ik. Zeker. Beste kijkers, als u nu denkt van ik heb altijd al een keer een instrument willen bespelen en ik heb nu gehoord dat dit een laagdrempelig, gezellig instrument is, vrolijk instrument ook. En nou, de dames, een leuke club, zeg maar. Nou, ik zou zeggen, meld je aan en ga ik je meespelen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dankjewel. Ja, dat is goed. Ik zou je jij speelde niet meer zo vaak, hè? Jij wilde vragen om nog een klein